Iemand, daar iemand. Er was één gitaar. Drie statieven en dan de gitaar op. En dan Siebe zit neer. En ik heb baspedalen. Oh ja. Dat is gitaar. Ja. Ja, dat het een beetje compact is voor de camera, weet je wel. Dat ze niet ze wel één plaatje kunnen schieten. Waar gaat Au over? Ik denk een zoektocht. Elkaar steeds proberen vinden, opnieuw. En als ik een beeld erbij zou moeten hebben, is het zoals als je water laat vallen op de grond, dat het dan incijpelt of zo. En dat dat de tijd die we nemen om onze muziek te maken, maar ook dat we op zoek zijn naar verschillende lagen en dingen die je misschien eerst niet hoort, maar dan door het veel te beluisteren of zo kan raken. En dat dat ook belangrijk is dat het raakt. Voor jou ook een zoektocht? Zeker. Ja? Waar zit het zoeken in? In het samenbrengen, denk ik, van al die verschillende klankwerelden. Die akoestische elementen met die elektronische mengen. En het tweede grote ding is, denk ik, van onze gebreken iets moois maken. Dat we ook wel best veel dingen niet kunnen. En dan maar heel lang knoeien en puzzelen en zoeken. Tot als hij iets zeer emotioneels wordt vanuit een soort onkunde eerder. Je speelt niet alleen toetsen, je bent elektriker. Ja, elektricien. ik speel elektrische gitaar en dan elektronica. Dus dat zijn drumcomputers, maar ook live analoge bewerking van Brenda's stem en Bert zijn percussie. Dus manusje van alles. En ik produce samen de platen. Maar het is op mijn computer, dus dan maakt mij dat de producer. Hier moeten ze opschrijven wat je gaat hebben. Dus hier zit bijvoorbeeld Bert. Kijk, dat is al gelinkt van daaruit. Bij hen zit ook zo'n bakje. Dus pak dat dat drumcomputer gaat zijn, dan kiest je... Waar is het best geslaagd, vind je, als producer? Ik hou wel heel erg van speak. Daar vind ik dat de blend tussen akoestisch en elektronisch best tot zijn recht komt. Heel veel beat-achtige dingen zijn ook gesampelde akoestische dingen. De instrumenten van Bert. Ik vind de vocalproductie daar heel mooi. Speak. Spelen we hier ook. I got rid of all your music. Honey.